Een lege rond taal kan zetten sprutsen teksten in het WTC Expo oer in zo'n verschillende talen. Maar in Noord komen er zo'n 160 mensen naar het congres. Er worden mooisjes in kennen bij gelijks over de opbrengsten van gaswinning in de regio. Maar ook een actueel internationaal thema als Syrië komt onder water. Er zijn hier 6 Europarlementariërs en die praten in het Europees Parlement over de situatie in Syrië. En het is van belang dat na deze dictator die aan zijn hopelijk opstappen zal, dat er een humaan regime komt. Dus dat er rekening gehouden wordt met de mensenrechten en dat er een betere regering komt die het rekening houdt met de mensen. In het Europarlement is de Europese Vrije Alliantie, de EFA, de partij die de belangen behartigt van 36 minderheidsregio's. De FNP, die dit hier 50 jaar bestaat, is organisator van het congres. De partij wie 30 jaar lien mooi oprichter van de EFA. 6 van de zo'n EFA Europarlementariërs binnen in Friesland. Onder haren de Scott Allen Smith. Hij hoopt het op proefborgerij naar Bosma zaten wat op te stekken over de Friese zuivelsector. The Scottish dairy sector is not doing well right now. Our guys are not making much money. Now, if a farmer is not making money, then he won't be a farmer for much longer. And that means we need to worry about where our food and our milk is going to come from. So you guys have been world leading in terms of innovation, in terms of new products, new ways of doing things. Even a biodigester is attached to this facility. These are things that we can all learn from. And what I'm going to be taking back is lots of pictures, lots of ideas, and lots of contacts, because I think my farmers should be coming to see this sort of facility. Wat is nou het grote belang van deze bijeenkomst? Het grote belang is dat verzelde Europarlementariërs, dat de meesten uit heel Europa, dat die weten wat je in Friesland speelt en wat de FNP wil. En dat ze daarmee dus wat dwang kennen in het Europees Parlement. En dat we dus met elkaar bezieken om bijgelijks over die gaswinning, die opbrengsten, om daar met elkaar de krachten te bundelen. Het congres is morgen nog. Dan krijg je de deelnemers ook wat van Friesland te zien.